En alle kijkers, leuk dat je weer kijkt. Hallo bij onze 6e aflevering van ons wandelblog in Portugal. Vandaag zijn we op weg naar Salvador. Onder een strak blauwe hemel. Echt heel mooi weer. Salvador ligt ten noordoosten van ons. Rechts en links, dat kan je in dit soort smalle straatjes beter niet doen. Even gewoon rechtdoor gereden. En dit is even de route van ons huis. Quinta dos Sonhos. Naar het noordoosten. Hier voorbij Monsanto en dan Salvador. We hebben de klim echt in het begin, dus dat scheelt. Ja, en dat zal een hele flinke klim worden straks. Voorlopig lopen we nog langs de weg in Salvador. Klein plaatsje met zo'n 470 inwoners. Maar wel heel veel economische bedrijvigheid. Zelfs een biologische olijfpers zou er moeten zijn. Monsanto in de verte. Honden nog even aan de lijn langs de weg. Je ziet hier een soort Land Rover Nissan Club 4-wheel drive omhoog gaan. Terwijl de wind flink blaast. En hier gaan wij die... Kunnen hondjes zeker, hè? Ja, hier gaan wij die auto's achterna. Niet zo goed te zien. Nou, ga maar lopen, broesja. Ga maar. Echt heel erg flink klimmen hier. Elkaar filmen. En het is ook een flink stuk aan één klimmen. Al met al best wel een paar kilometer dat we omhoog moesten gaan. Een beetje kan je wel zien hoe hoog we hier zitten. Al met al was het ruim 700 meter de hoogste punt van deze wandeling. Een kampioen! De broes! Dit noemen ze de route van het kwartsgesteente. Terwijl we hier maar eventjes een momentje rust nemen. We dachten dat we al op de top waren, maar nee, dat ging nog een stukje verder. Monsanto in de verte daar.
paar grote roofvogels boven ons de hele tijd, daar boven op die berg. Het pad was goed te lopen, behalve dat het flink klom. Hier zie je delen van dat kwartsgesteente. Ga er maar bij liggen, Broesja. Nou, gaan we weer. Broes. Kom maar. Kom mee. Broesja. Ja, want ondanks dat het december was het daar in het zonnetje echt aangenaam warm. En we zijn nog steeds aan het klimmen. De totale route was ongeveer een kleine 7 kilometer. Hier hebben we zo'n 2,5 gedaan en nog steeds omhoog. Deze route is eigenlijk heel bijzonder, want er zijn hier heel veel fossielen van zeedieren gevonden. En wel deze, de inmiddels uitgestorven trilobieten. Die leefden hier zo'n 450, 500 miljoen jaar geleden in het Cambrium. Er was er nog helemaal geen sprake van Portugal. Het was gewoon nog één groot. Dit is de tektonische kloof die bij Salvador begint en ruim 324 kilometer verder in Spanje ophoudt. Maar Koe vindt het allemaal best. Nog even een blik op Monsanto in de verte en de toppen die we nog steeds niet bereikt hebben. Niet zo dat we boven de boomgrens zitten, maar veel bomen stonden er niet. Maar het uitzicht was echt prachtig de hele tijd. En het wordt een beetje saai, maar we zijn nog steeds aan het klimmen. Af en toe wel een heel klein beetje naar beneden, maar niet meer dan een heel klein beetje. Hier dus. Leuk plaatje, gaan we toch eventjes op de rotsen zitten daar. Ergens hoog ligt dan inderdaad de top. In ieder geval van deze wandeling. Als we daar boven zijn, gaan we weer lekker drinken, Broesja. Dan zijn we op de top. Ja, daar nog niet. Dat is nog een klein stukje verder. Salvador ligt overigens maar een kilometer of 7 van de Spaanse grens af. Dus die bergen, heuvels in de verte is al dit is de Portugese kant, maar de andere kant is Spanje. Deze kant ongeveer. Waar nu nog een berg voor zit en bovenop de berg een uitkijktoren.
idee waar die voor staat, militair of niet. En nog steeds roofvogels boven ons. Flinke jongens ook. Een soort arenden lijkt het. Of ik heb ook wat gieren gezien. En dan konden we even uitrusten in het zonnetje. Koekje, sapje, water voor de hondjes. Een soort landmeetpunt is dat, ook bovenop de berg daar. Het hoogste punt. Zo, is Broesje er ook weer klaar voor? Ja, Broesje was er klaar voor en we gaan weer naar beneden. Meer dan 13 jaar die hond. En het gaat niet heel snel meer, maar het gaat nog altijd. En ze genieten van, dat is het belangrijkste natuurlijk. Dus je wil nog even van het uitzicht genieten. Want hier gaan we inderdaad naar beneden en daar staat plotseling wel een hele hoop bos. Dennenbos hier bovenop. Het is de route die we gelopen hebben. Dat is die continue klim daar. Omhoog, omhoog, omhoog. Daar zijn we bij de toren en hier gaan we dan naar beneden. Het komt straks. Door het bos. Dalen, dalen en dan weer naar Salvador. En net zo goed als het steil omhoog ging, ging het ook best wel steil naar beneden. Hier valt het nog mee. Wat dennenappels meenemen, die zijn ideaal om de haard mee aan te steken. Nee. Broesje. Ja, het was wat winderig. Maboe was al een heel eind naar voren gelopen. Dus die moeten we af en toe even terughalen. Mattie wachten tot in Dirp. En inderdaad Toch prachtige We vergezichten moeten hier. hier naar beneden. Over het grote bospad. Want daar waren we inderdaad bijna verkeerd gelopen. Bijna.
vlak voor kerst en dan zulk lekker weer. Tijd om nog eventjes uit te puffen, even lekker te zitten. Hier wordt het echt steeds steiler en steiler. En echt, we waren heel blij dat we de route omgekeerd gelopen hebben. Om aan te laten geven hoe slecht, hoe steil het hier is. Ja, we hadden echt onze stokken daar nodig om naar beneden te komen. Als we dat hadden moeten klimmen op de heenweg, waren we nooit boven gekomen. Het eerste teken van leven, een boerderijtje daar. Laatste stukje. Tegen Broes, laatste stukje. Prickly pear cactussen langs het pad. Voor de dorst. Sinaasappeltje onderweg, vers van de boom deze keer. Dat wel, ja. Ja. Kijk uit, niet vallen. Volgens mij liepen we uit of straks daarboven. Ja, daar liepen we inderdaad daar straks. We zijn een heel eind naar beneden gegaan hier. Als je 300 meter klimt, dan moet je natuurlijk ook weer bijna 300 meter naar beneden. Dus even bij de baas blijf ik nu. Ik weet niet hoe ver we van het dorp af zijn. Nou, niet zo heel ver meer. Goed zo. Daar zie je aan de palen langs de weg al dat we de bewoonde wereld weer inkomen. Kom maar. En hier helemaal natuurlijk. Tja, dat moet ook even. Tja, you gotta go, you gotta go. En we zijn terug in Salvador, onderdeel van de gemeente Penamacor. Salvador heeft wel heel veel heel smalle straatjes. Oh, die kant op. Kom maar. Het is vlak voor kerst, dus daar ook vlak voor de kerk weer die stapel Madeira, brandhout, wat kerstavond in de brand gaat. Huisje komt eraan. En daar is de markt weer waar de auto staat. Oké. Dit was onze wandeling en we hadden water bij, maar toch ook nog even vers water voor de hondjes. Jij krijgt dan Kroes. Even wachten. En dan zijn we er weer. Leuk dat je gekeken hebt naar deze 6e aflevering. Zo, daar zijn Als je de we video weer. leuk vond, doe een dikke duim. En vergeet je Daar niet te zijn we abonneren, weer. zodat je ook Goed onze gedaan. volgende video ziet.